Hallo, wij gaan vandaag kijken bij het ontbijten en voorlezen op de Sint-Bavo school. Wie ben jij? Ik ben Krokodil. En vind je het leuk dat het verhaal over jou gaat? Ik vind het erg spannend. Ik ben ook benieuwd wat er allemaal gebeurt. Weet je het zelf nog niet? Ik heb geen idee. Ik weet wel dat het over mij gaat. Wat vindt u ervan dat het voorlezen ontbijt gehouden wordt? Ik vind het wel speciaal. Het is heel iets anders dan andere dagen. De burgemeester heeft voorgelezen uit een boekje en er wordt gegeten. En waar ging het boek over? Het boek ging over een krokodil die een beetje alleen was, maar op het laatst vond hij toch nog zijn medevriend, krokodil. En leest u zelf ook veel? Ik lees zelf redelijk veel, ja. Veel boeken over de voetbal en als ik voor moet lezen in de kleuterklas, dan lees ik ook natuurlijk kleuterboeken voor. Vond je het een leuk boek? Ja, En waarover ging het boek? over krokodil. En wat deed hij dan? Laat schrikken. Dat is toch niet zo heel leuk? Waarom liet hij dan de andere dieren schrikken? Want dat vond hij leuk. Had hij dan niemand om mee te spelen? Nee, En weet je ook wie het boek heeft voorgelezen? de burgemeester. Die was een beetje verdrietig, want die had niemand om mee te spelen. Ooievaars kunnen goed vliegen. Krokodil wordt iemand steeds dichterbij. Wie bent u? Ik ben Annemieke en ik ben de burgemeester van Sluis. En wat doet u hier? Ik kom voorlezen voor de kinderen, voor de kleuters van de Sint-Bavo school. En uit welk boek wordt er voorgelezen? Nou, dat is een heel mooi boek. Ik zal het even laten zien. Dat heet Krokodil. En dat boek heeft een prijs gewonnen als mooiste prentenboek van 2014. Heel mooi boek. En waar gaat het boek over? Nou ja, het zal niet verbazen. Het gaat over een krokodil. En een krokodil die eigenlijk een beetje op zoek is naar wat vriendjes. En dat lukt niet echt, want als krokodil ben je natuurlijk niet zo in trek als vriendje. Maar het gaat hem uiteindelijk lukken. Ik zal het niet verklappen. Wat vindt u ervan dat het voorlezen ontbijt gehouden wordt? Nou, dat is heel goed natuurlijk om het voorlezen te stimuleren. En dat de kinderen leren dat ze moeten ontbijten, want dat vergeten ze vaak. Dus daarom is het zo goed. En zijn de kinderen er ook enthousiast over? Nou, ik heb ze net even gesproken natuurlijk al in de klas. Dus ze vonden het hartstikke leuk. En ze vinden het ook leuk dat ze nu ontbijt krijgen. Al vinden ze het ook wel spannend. Hele kleine kindjes die nog maar net op school zitten, die hebben zoiets, ik moet in mijn pyjama naar school. En dat vinden ze dan toch wel eng. En ook van, oh, wat krijgen we dan te eten? Dus dat vonden ze allemaal wel heel erg spannend. Dit was Kikkie TV. Bedankt voor het kijken. En we hebben lekker gegeten hoor.